Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Curaçao geassocieerd lid kan worden van CARICOM. Daarover heeft de minister-president van Curaçao, Gilma Pik-Pisas, een brief gekregen van deze organisatie van Caribische landen. Eerder had Curaçao al verzoek gedaan om toegelaten te worden tot CARICOM als geassocieerd lid. Voor het zover is, moet de Rijksministerraad in Den Haag dit daadwerkelijk wel goedkeuren. Als dat gebeurt, kan er op 3 juli een toelatingsverdrag worden ondertekend in Grenada. Op dit moment bestaat CARICOM uit 20 landen, waarvan 15 lid zijn en 5 geassocieerd lid. Curaçao zou dan het 6e geassocieerde lid kunnen worden. En daarmee kan Curaçao meedoen in de samenwerkingen binnen CARICOM en onder meer voordelen hebben in de vorm van samenwerking en regionale integratie. Moet u onder meer denken aan economische activiteiten, regionale veiligheid, projecten op het gebied van milieu en socio-culturele ontwikkeling. 1 verdachte opgepakt voor moord op adjudant Toon Brood. Dat heeft de politie gisteren bevestigd. Er was veel nieuws over in de media de afgelopen dagen, maar afgelopen vrijdag heeft een 25-jarige man zich gemeld bij het politiebureau van Rio Canario. Hij werd gezocht wegens betrokkenheid bij moord op de adjudant Brood, die in zijn eigen huis op 31 mei is doodgeschoten. Er waren toen 3 mannen in huis, dus naar 2 wordt nog gezocht, maar de eerste zit nu vast en wordt ondervraagd. Er zijn in dit weekend nog meer mensen aangehouden, waaronder een man die betrokken zou zijn geweest bij het stelen van een brommer uit het huis van Brood. Maar hij wordt alleen maar verdacht van betrokkenheid bij de diefstal en dus niet bij de moord. 19-jarige opgepakt voor moord op Tahir Jansen. Er is dit weekend wel een 19-jarige man opgepakt tijdens een huiszoeking in de Brionweg. Bij zijn eigen huis is hij opgepakt. Zijn er ook 2 wapens in beslag genomen en munitie. En hij wordt verdacht van betrokkenheid bij de moord op Tahir Jansen. Die kwam op 23 september vorig jaar in een personenauto aan bij het ziekenhuis. Hij werd gereden omdat hij meerdere keren in zijn borst was geschoten. Hij overleed in het ziekenhuis en de 18-jarige vrouw die bij hem was wilde in eerste instantie niks zeggen over wat er precies gebeurd was. Zij is zelfs nog enige tijd vastgezet. Maar nu heeft de politie in de afgelopen maanden veel onderzoek gedaan en met als gevolg de arrestatie van deze 19-jarige man. Het was een druk weekend voor politie. Ik noemde net al die andere zaken. De arrestatie van iemand in verband met de betrokkenheid bij de moord op Toon Brood. Een andere arrestaties voor een andere moord. Maar daarnaast heeft de politie nog meer zaken gehad. En we hebben het even een paar zaken op een rij gezet. Onder meer moest de politie assisteren bij een brand bij de Montezumaweg in Kwartier. De brand in de Mondi bedreigde een verlaten huis. De brandweer en de politie waren er op tijd bij. Mensen zijn op afstand gehouden en uiteindelijk is de brand op tijd geblust zonder dat er huizen in brand vlogen. Bij de Oeka-snack hadden 2 mannen ruzie. Die hebben elkaar gestoken met gebroken flessen. Dus ze hebben de flessen gebroken. 1 man is zwaar gewond geraakt in zijn gezicht. De politie heeft ze allebei meegenomen en nu wordt onderzocht wat er zich precies heeft afgespeeld. En op de Kadouci-straat is een automobilist afgelopen zaterdag tegen 2 verschillende elektriciteitspalen aangereden. Waarom? Dat wordt nog onderzocht, maar er was veel schade en ook verschillende elektriciteitsdraden zijn losgeknapt en die moesten weer hersteld worden. Dit zijn een paar van de zaken waar de politie zich mee bezig moest houden. Het was gewoon een druk weekend wat dat betreft. Dan, kustwacht Aruba neemt boot met drugs en wapens in beslag. Dat gebeurde afgelopen weekend. De kustwacht op Aruba zag een boot in de richting van het eiland gaan. Toen werd er een patrouille naar Eagle Beach gestuurd en bij aankomst van de patrouille gingen de verdachten direct op de vlucht. 2 van de 3 zijn opgepakt en in de boot zat er 700 kilo cocaïne en 3 wapens. De derde man wordt nog steeds gezocht en de andere 2, daarvan is er 1 uit Colombia en een andere uit Venezuela. Zij en de drugs zijn overhandigd aan de politie. Dan is er een kilometerslang koraalrif ontdekt op Curaçao. Groot nieuws, een koraalrif dat nog niet bekend was.
En dat hebben onderzoekers van het Koninklijk Nederlands Instituut voor Onderzoek der Zee, het NIOS, laten weten. Ze hebben een belangrijke ontdekking gedaan in de diepere wateren nabij Curaçao. Een uitgestrekt en onbeschadigd koraalrif dat zich onderscheidt door zijn gezondheid en omvang. Dat is aangetroffen op een grotere diepte dan de gebruikelijke koraalriffen rond het eiland. Het ANP schrijft erover en Edwin Timmer had erover geschreven in het Algemeen Dagblad in Nederland. De ontdekking werd gedaan tijdens een expeditie die oorspronkelijk 3 weken duurde, maar details van de vondst zijn lange tijd geheim gehouden. Er zijn ook nog geen beelden beschikbaar. De beelden die u nu ziet zijn algemene beelden van het koraal op Curaçao. Maar de vondst is in ieder geval wel goed nieuws. Dan heeft Curaçao gewonnen van Aruba. Dat gebeurde tijdens de tweede WK-kwalificatiewedstrijd van de nationale voetbalselectie. Afgelopen zaterdagavond werd in Aruba met 2-0 gewonnen. Aruba hield het lang stand, het bleef lang 0-0, maar na ongeveer een uur scoorde Juninho Bacuna voor Curaçao en daarna Xander Seferina. Er zijn nu 2 WK-kwalificatiewedstrijden gespeeld, allebei onder leiding van bondscoach Dick Advocaat, allebei gewonnen. De volgende wedstrijden tegen San Lucia en Haiti worden pas over een jaar gespeeld. De komende tijd moet Curaçao zich vooral concentreren op de wedstrijden voor de Nations League. En daarmee gaan we even naar een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Er is de afgelopen dagen in Den Haag vergaderd in het kader van het IPCO, het Interparlementair Koninkrijksoverleg. Vandaag is de laatste dag van het IPCO, maar het is interessant om te zien dat een groep van zo'n 20 studenten uit Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire en Saba in gesprek zijn gegaan met de Caribische parlementariërs. Dat deden ze in Den Haag en de studenten deelden hun ervaringen en riepen de parlementariërs op om meer oog te hebben voor hun situatie in Nederland. Stichting WeConnect was gevraagd deze studenten te organiseren en de ontmoeting vond plaats op 8 juni. Het gaat om studenten die in Nederland studeren, tweedejaars of derdejaars of wat langer. Het gaat onder meer om studenten mbo, hbo, wetenschappelijk onderwijs. Ze studeerden in Den Haag, Amsterdam, Nijmegen en Leiden. En ze waren heel gemotiveerd om met de parlementariërs te spreken, maar benadrukten dat de voorbereiding voor hen, voor de meesten, eigenlijk niet voldoende was. We hebben 2 keer een informatieavond gehad op school en dat is niet genoeg om bijvoorbeeld de cultuurshock te snappen. Studenten hebben het eerste jaar moeite gehad om zich aan te passen aan Nederland en ze hebben de parlementariërs gevraagd om daar meer aandacht aan te besteden. De parlementariërs op hun beurt gaven aan de verhalen van de studenten waardevol te vinden. Dan gaan we naar Aruba, want daar heeft het ministerie van SOAW, Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, een bezoek gebracht. Het ministerie van SOAW met minister Rudmilda Larmonie Cecilia bracht een bezoek aan de collega's op Aruba om te kijken hoe zij het allemaal doen. Ja, het zijn ministeries, Sociale Ontwikkeling, Arbeid, Welzijn.
Die proberen zo goed mogelijk de bevolking te helpen. En daarom was het goed, zo zei de minister, om te kijken hoe ze het op Aruba gaan doen. Het bezoek was gericht op het faciliteren van informatieuitwisseling en het opdoen van kennis over best practices. Dus wat doet Aruba waar Curaçao wat van kan leren en andersom. Zonder meer een bezoek gebracht aan Fundación Panos Comunidad, de officiële voedselbank van Aruba, die maandelijks tussen de 150 en 200 gezinnen ondersteunt. Het was volgens minister Lamoni Cecilia een waardevol bezoek. En dan gaan we naar Venezuela, want daar heeft een Besada plaatsgevonden in een winkelcentrum in Caracas. Een Besada is een kustdemonstratie en dat was georganiseerd nadat er 2 personen waren gediscrimineerd in het winkelcentrum. En de demonstratie was bedoeld om discriminator gedrag in Venezuela aan de kaak te stellen. Er is geen rechtvaardiging, er is alleen maar discriminatie en daar zijn de demonstranten tegen ingegaan. Ze liepen door het winkelcentrum met spandoeken en fluitjes om de aandacht te vragen voor de rechten van homo's en lesbiennes, terwijl ze elkaar kusten en hand in hand liepen. Weg met de homofobie, scandeerden de activisten. Het is opmerkelijk, een dergelijke demonstratie in Venezuela. En uiteindelijk eindigt het met geweld toen een van de mensen die aanwezig was in het winkelcentrum zei dat hij wilde dat de demonstratie stopte. Er werd geslagen en dergelijke. Maar de organisatoren vinden het belangrijk om te laten zien dat ze niet gediscrimineerd mogen worden in Venezuela. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra-Journaal. We zijn er morgen weer met meer nieuws en ik hoop dat u er dan weer bent. Tot ziens. Dag.